te kijken. Gênant. Tja, ik zal me daar voorstellen. Ik ben Groen Krijtje. En ik ben een optimist tot in de kist. Of tot in het doosje. Ik heb dit ochtend al een prachtige tekening gemaakt. Met bomen, kikkers, dinosaurussen. Ik ben echt in deze dagen. Met al die groendaken en groene auto's. Mijn prachtige leven. Ja, soms moet ik mezelf even in de wang knijpen om wel zeker te zijn dat het allemaal echt is. Mijn prachtige leventje. Sommige mensen bekijken het leven graag door een groene, een roze bril. Maar ik bekijk het graag door een groene bril. Ik zou het nooit anders willen. Appels, aardbeien, ik krijg geen rode kop van. Herfstvakantie, nee hoor, herfstbladeren in kleuren. Kerstvakantie, nee hoor, kerstmannen in kleuren. Paasvakantie, nee hoor, paaseieren in kleuren. Mijn Valentijn, waarom kan ik gaan eten met mijn lief? Nee hoor, hartjes in kleuren. Als dat hier niet snel gaat veranderen, hè, dan ga ik over de rode. Ik ben overspannen. Ik heb rust nodig. Ik moet me niks vertellen, man. Ik ben ook overweekt.
Weet u hoe diep een oceaan is, hoe uitgestrekt de lucht is en hoeveel dat het hier regent? I'm feeling blue. Een jaar geleden hè, was ik nog een kop groter. Was ik twee koppen groter. Straks kan ik niet meer over het randje van ons doosje kijken. Want zij zijn groot en ik ben klein. Niet meer op onze kop zitten. En Jeroen Krijtje, hè? Die mag maar een kop gaan staan. Ja, en trouwens, aquamarijn is wel blauw, hè? Dat zeker dan. Wij verstaan elkaar. Vanaf nu aan wordt alles anders. Let op mijn woorden. Geef acht. Waarom krijg ik geen artistieke vrijheid?
Ik kon ook al eens buiten de lijntjes kleuren, out of the box denken. Ik ben het kotsbeu aan het worden in dat doosje. Een roze monster, dat kan toch ook zeker? Of een roze cowboy, of een roze camion. Denkt nu echt iedereen dat roze een meisjeskleur is? Dat we allemaal kleiner worden, daar zijn we zeker van. Maar dat we het allemaal zomaar moeten afstompen, dat kan er bij mij niet in. Dat is echt triest. Thank you.
zijt je, lafaard? Laat u zien als je durft. Dan wil je hier voor eens en voor altijd uitvechten. Wie denkt jij wel dat jij zijt met uw grote mond? Ah wel, wat is nu? Wat heb je te zeggen? Heeft gelijk. We mogen ze niet meer met ons voeten laten spelen. En trouwens, nog eens iets. Over kleuren en smaken kun je niet discussiëren. Dat wisten de Romeinen al. Allee, wat denkt je? Voilà, hè. Zo moeilijk is dat nu niet. Terug, vriend. Geef acht. Thank you.
Ik ben op.
Ik ben uitgeput. Thank you.
Thank you.